Turners zijn geen hardlopers. Ik heb voor de grap wel eens ooit gezegd van turners zie je nooit zweten. En ja, het is allemaal zo explosief, zo kort, ja. Dat dat ook nauwelijks nodig is. Welkom bij de Slimmer Presteren podcast. Jouw wekelijkse kop koffie met wetenschapsjournalist Jurgen van Tevelen en ik, middle-aged man in Lycra, Gerrit Heikoop. Over sport, onderzoek en innovatie. Voor mensen die hun grenzen willen verleggen, maar daarbij de grens tussen onzin en zinvol niet uit het oog willen verliezen. In deze aflevering praat ik met Jurgen over slimmer presteren in Parijs. Over turnen met Maurice Aerts. De Olympische Spelen in Parijs komen eraan. Op wie moeten we gaan letten? Uiteraard is ook de Nederlandse turnploeg van de partij. Wat kunnen we leren van hun aanpak? En welke rol spelen wetenschap en innovatie hierbij? We vragen het aan onze special guest Maurice Aerts, hoofd van het InnoSportLab Turnen in Den Bosch. Voordat we beginnen, nog even drie dingen om aan te denken als jij zelf ook slimmer wil presteren. Nummer 1. Druk nu gelijk even op abonneren, zodat je altijd direct in de gaten hebt wanneer er een nieuwe aflevering online komt. Nummer 2. Weet dat je Jurgen en mij ook kunt boeken voor jouw volgende bijeenkomst als spreker of presentator. Neem gerust eens contact met ons op via de contactgegevens hieronder. En 3. Deze podcast wordt geproduceerd en gesponsord door Live Online Events. Serieus goede content rondom jouw congres of event. Check www.loe.tv voor meer info. Jurgen, hey, goedemorgen. Goedemorgen. Welkom, het is weer vrijdag. En we zijn weer een stapje dichter bij de Olympische Spelen in Parijs. Ja. En daarom is vandaag weer eens tijd voor een mooie aflevering in onze serie Op Weg naar Parijs. We gaan weer een nieuwe sport onder de loep nemen. Nieuwe sport? Voor jou? Nee, voor mij niet. Ja. Maar voor ons in deze serie bedoel ik. Nee, ja, turnen. Ja, laten we eerst onze gast er even bij halen. We gaan zo in gesprek met Maurice Aerts. Maurice, goedemorgen. Goedemorgen, Maurice. Goedemorgen, allebei. Welkom live vanuit het InnoSportLab in Den Bosch. Ja. Jurgen, voor de mensen die Maurice Aerts nog nooit eerder gezien of gehoord hebben. Wie is die man? Ja, nou ja, goed. We hebben in de vorige aflevering al het InnoSportLab in de Tongenreep in Eindhoven kwam de voorbij. De naam komt mij bekend voor. Ja, ja, er zijn een x-aantal InnoSportLabs. Ja, de ene keer werkt een embedded scientist specifiek bij een bond of op Papendal. Een andere keer is een heel lab opgetuigd. Ja. In dit geval is er een lab, dat bestaat best wel al een tijdje, dat kunnen we zo aan Maurice vragen, al in Den Bosch. De plek heet het volgens mij het hele complex. En daar zit het InnoSportLab in. En het mooie is dat de mannen turners, die de top van Nederland, die is daar ook aan het trainen. Dus hij zit dicht bij het vuur. En volgens mij de regionale vrouwen zitten daar ook. Dus eigenlijk kan je op die manier heel snel schakelen tussen wetenschap, innovatie en turnen. En ik hoop van Maurice te horen hoe dat dan precies in de praktijk gaat werken. Ja, leuk. Maurice, tot zover even factchecken. Deze introductie klopt, hè? Ja, zo goed als. Er zijn meerdere nationale topsportcentra. Den Bosch is er daar één van, inderdaad. Voor turnen heren en turnen dames. Daar zitten ook turnsters van de nationale selectie in. Dus niet alleen regionaal. Maar het belangrijkste is wel inderdaad dat we er bovenop zitten. Hè. Het is letterlijk 8 meter lopen van de deur van het lab tot aan de 2 turnhallen. Dus net als in Tongenreep is dat natuurlijk superbelangrijk. Wil je met die mensen zo goed mogelijk en zo efficiënt mogelijk samenwerken. En wanneer is dit opgericht, Maurice? Wij zijn opgericht in 2010 en dat is ongeveer bijna 4 jaar later na de Tongenreep. Dus de Tongenreep was al wel een paar slagen eerder hoor. Mm-hmm. Maar inderdaad, we komen nog uit de tijd dat InnoSport NL bezig was om labs te realiseren in het land. Dat zijn er uiteindelijk ook 5 geworden, allemaal gericht op topsport plus 1 breedtesportlab. Maar we zitten nu natuurlijk al bijna 8 jaar onder de vleugels, zou je kunnen zeggen, of in het netwerk van de sportinnovatorcentra. Ja. En dat is in die periode natuurlijk veel breder geworden dan alleen maar topsport. Dus die innovatie die spreidt zich nu uit op ook allerlei andere onderwerpen, zoals accommodaties, data science, noem het maar op. Dus
Ook daar maken we onderdeel van uit. En dat geldt eigenlijk voor alle InnoSportLabs van destijds. En Maurice, jij zegt 8 meter van de turnhal. Beschrijf eens, hoe ziet een turnsportlab eruit? Ja, dat is in ieder geval een plek waar werkplekken zijn natuurlijk. Waar we ook de mogelijkheid hebben om in een kleine ruimte nog wel wat onderzoek te doen. Dus er is ook wel wat onderzoeksruimte. En vooral heel veel kasten. En in die kasten, ja, daar zit voor een groot gedeelte onze mobiele test- en meetapparatuur, zou je kunnen zeggen. En een andere deel van onze meetapparatuur of apparatuur die we hebben verzameld in de loop der jaren, die is ook voor een gedeelte dus geïntegreerd in de turnhallen. En dan kun je denken natuurlijk ook weer aan een geavanceerd videosysteem, maar bijvoorbeeld ook krachtenplaten. Die zijn ingebouwd voor sprong. Okay. Gaan we het zo over hebben, denk ik, inhoudelijk. Ja, even de belofte aan onze luisteraars. We gaan eigenlijk weer 2 dingen doen. Jurgen, jij hebt weer een aantal prikkelende stellingen voorbereid. Ik hoop het. Die we Maries gaan voorleggen om een beetje te ontdekken. Hoe zit het nou met de wetenschap en de innovatie in het turnen? Een beetje ontdekken wat Maries, wat voor jou hot topics zijn. Waar jij nou mee bezig bent op het gebied van innovatie. En anderzijds gaan we proberen onze luisteraars en kijkers te helpen naar de Olympische Spelen te kijken. Want dit is weer eens een kans om een sport te kijken op tv die je niet zo vaak ziet. Ja. Jurgen, wat heb jij met turnen? Wat heb ik met turnen? Ja, is inderdaad voor mij iets. Ben jij lenig? Steeds minder, hè? Ja, want ik ben hardloper onder andere en noem maar op. Nee, ja, kijk, praktisch gezien denk ik, nee, ik heb dat nooit beoefend. Ik heb mijn kinderen hebben volgens mij wel eens 1 of 2 middagen nog eens, toen ze jong waren, in het zaaltje in Driebergen wel eens meegedaan. Dat vonden zij niet leuk toen. Dus ja, daar zijn ze dan mee gestopt. Ik vind het wel op de Olympische Spelen echt een van de sporten waar ik echt voor ga zitten. Ja. Ik vind het fantastisch, fenomenaal soms om te zien wat zij kunnen, zeg maar, allemaal. Ja. En laat ik het zo zeggen. In de tijd van Epke was natuurlijk, ook nog een hele bijzondere, sportieve, leuke kerel. Met alles eromheen ga je wel interesseren meer voor turnen. Dus ik hoop eigenlijk dit jaar in Parijs ook weer verrast te worden door misschien wat nieuwe Nederlands talent. Nou, dat gaan we zo horen. Ja, ik heb iets meer met turnen. Ja, ik heb inderdaad een dochter die er eerst op zat toen er afging en nu helemaal terug is. Maries is wel grappig trouwens. Die is weer helemaal verliefd op turnen geworden. Onder andere door een Netflix-serie. Dus die zat, weet nu even niet hoe die heet. Maar ze heeft hem al 6 keer gekeken en nu wordt er heel wat afgeturnd. Ja, en nu dan. Nou ja, misschien moet ik later. Dat is een leuke cliffhanger. Ik heb ook wat met turnen vroeger uit mijn jeugd. Maar laten we eerst even naar jou, Maurice. Hoe komt het eigenlijk dat jij hoofd bent van dat InnoSportLab? Hoe komt het dat jij zoveel weet van turnen? Ik ben er eigenlijk wel een beetje ingerold, zou je kunnen zeggen. Want ik ben van huis uit helemaal geen turner. Ik ben 1,92, dus dan val je al sowieso af voor turnen, normaal gesproken. Maar ik ben basketballer geweest vroeger en atleet. Maar ik ben in aanraking gekomen eigenlijk met het turnen doordat ik ook hoogschooldocent bewegingswetenschappen ben in Eindhoven op Fontys. En daar hadden we op een gegeven moment een vak waarbij we het aanleren van bewegen verder wilden uitdiepen. En dat heb ik toen met Roald van der Vliet, want hij was destijds ook nog zwemdocent op de ALO, hebben we dat opgepakt, zijn we aan de slag gegaan met camera's en bewegingsanalyse en al snel kwam daar turnen bij, want turnen is natuurlijk een zeer technische sport die zich heel goed leent voor bewegingsanalyse. En op die manier kwam ik eigenlijk via dat turnen voor het eerst in de hal in Den Bosch, die er toen net stond. En dat vond ik wel heel erg interessant. En omdat ik destijds ook wat sportprojecten uitvoerde voor InnoSport NL, samen met Roald onder andere ook, was er op een gegeven moment was duidelijk dat er naast het zwemlab en het schaatslab in Heerenveen, dat er ook plannen waren om een turnlab te maken. En dan in Den Bosch, in die mooie, nieuwe, geweldige accommodatie. Mm-hmm. Nou, daar heb ik me eigenlijk toen op geworpen. Want ja, dat kwam het eigenlijk allemaal mooi bij elkaar. En sindsdien heb ik dat eigenlijk daar opgepakt, uitgewerkt en zoveel mogelijk en zo goed mogelijk invulling gegeven. Dus zo ben ik er eigenlijk ingerold. Ja. Dus leuk. Als een basketballer kan prima, iemand met een basketbalachtergrond kan prima. Was geen stelling, hè? Was geen stelling. Meestal heb je wel zo'n soort stelling erin zitten. We gaan laten we daar eens mee beginnen. Ik luister met een geïnteresseerd oor, want ik heb dus vroeger wel geturnd, hè? Zou ik nu toch mijn claim to fame maken? Ja, eindelijk. Vertel. Ik kom uit Brabant ook, Maurice, en uit een dorpje Heusden. En daar hadden wij een gymvereniging en daar werd je als kleuter natuurlijk op de gym gestopt en daar kwamen ze af en toe kijken en toen werd ik geselecteerd.
voor de turngroep. Ik denk niet omdat ik zo atletisch was, maar omdat ze gewoon zou die groep vonden. Ze hadden jongens nodig, ja. Nou, ik daar naartoe. En ik heb pas achteraf begrepen dat dat eigenlijk wel bijzonder moet zijn geweest. Maar voor mij was dat heel normaal. Wij begonnen al als kinderen op lagere school. Trainden wij 2 keer in de week 1,5 uur op maandag en woensdag. En dat was met trainer Frank. En ik sla me voor mijn kop. Ik weet dus niet meer wat zijn achternaam is. Misschien weet jij het, Maurice, maar volgens mij is hij niet meer actief. Maar goed, Frank trainde in Heusden en in Waalwijk bij Kunst en Kracht. En die nam op een gegeven moment, want daar trainden ze op dinsdag en donderdag. Dus die nam op een gegeven moment zo 4, 5 jongens mee. Die dan ook nog op maandag en woensdag mochten trainen. En wij hadden al een bijzonder groepje, want wij waren denk ik met 8 of 12 jongens. En best wel veel van die jongens werden in hun leeftijdsklasse Nederlands kampioen. Hmm. Bart van Elk was ieder jaar Nederlands kampioen. Dat ik dacht, ja, blijkbaar is turnen zo klein dat dat vrij makkelijk is. Bleek dus niet zo te zijn. Ja. En een van die jongens uit Waalwijk was een heel klein mannetje van 1 jaar of 9. En die liep er toen al als een klein jerommeke bij. En die kon handstand heffen en die kon al heel goed in de ringen. Ja. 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 Ik heb toch een paar jaar naast Jure Vergelder mogen turnen. Ja, niet omdat ik zo goed was, maar omdat hij gewoon extra uren in de zaal nodig had. Ja. Okay, dus in die zin heb ik wel iets van turnen meegekregen. Maar niks wat lijkt op wat mensen in het topsport zeggen. Is aan Jure Vergelder vragen of hij jou nog kent? Dat denk ik niet. Okay. Dat denk ik niet. Ja. Nee. Maar goed, dus dat is mijn... Maar dan mijn, praat je best wel over een behoorlijke tijd geleden. Hè? Dat is begin jaren 90. Ja. En wat ik daar nu nog aan heb, is als mijn dochter en de buurmeisje en vriendinnen wedstrijdje doen, wie kan het langs de handstand? En dan zegt Sophie, weet het inmiddels. Maar zeg, zou ik ook even mee? Ja, ja. Dan win ik. Okay, nou. Ik kan nog steeds heel goed handstanden. Dat leer je nooit meer af dan. Nee, precies. Ja. Net als fietsen. Maar goed, moet Maurice. Moet je kijken wat voor waarde dat heeft. Ja, ja, toch? Nou, iedereen op jonge leeftijd wat meer aan gymnastiek of turnen moeten doen. Ja, daar komen we. Ja, daar komen we denk ik nog op. En aan de andere kant, en mannen van mijn leeftijd, mammals, mogen die ook gewoon weer gaan turnen? Nee, ik kan geen handstand. Nee, zeker niet. Ik kan een koprol. Nou, daar ben ik al heel blij mee. Dat kun je zeker leren, Jurgen. Want er zijn moderne sporten waar je bij kunt aansluiten die heel veel van dit soort gymnastische of turnelementen hebben. En dan denk ik bijvoorbeeld aan CrossFit of calisthenics. Ja. Met allerlei disciplines. En het is zelfs heel hip dat ook mensen van middelbare leeftijd of zelfs oudere leeftijd, dat die daar nog naar hun eigen grenzen zoeken. Ja. En vooral dus ook progressie maken in het aanleren nog steeds van nieuwe skills. En de handstand is daar een mooi voorbeeld van, wat nog steeds kan. Klinkt goed. Dat zullen de mensen van de Athletic Skills Model wel blij mee zijn. Nou, goed om eens de stelling in, Jurgen. Okay, mijn eerste stelling zou zijn, of is, gewoon de Casina, Kovac en Kolman zijn dagelijks kost voor mij. Ja of nee? Nou, voor mij niet, maar ik zie ze als ik in de zaal ben, zie ik ze zeer regelmatig voorbij komen. Helaas niet meer in de combinatie achter elkaar zoals Epke ze getoond heb. Maar heel af en toe zie ik dat nog wel bij Bart Deurlo in Rotterdam. Want die doet natuurlijk nu ook nog een gooi naar weer het Olympisch team. En dat is één van de turners die in ieder geval 2 van die elementen achter elkaar maakt. Ja, en soms ook nog wel eens wat andere in een andere combinatie. Dus er is genoeg te zien en te genieten op dit moment ook nog bij de mannenturners hoor, op dat gebied. Maar er is even nog maar een korte vraag. Er is niet een aarts inmiddels ergens dat jij... Ja, hij is basketballer. Ja, nou ja, je weet dat hij uit zijn kennis dacht van... voor lange mensen heb ik de aarts ontwikkeld. Maar zo is het niet, Maurice. Nee, ik heb 3 broers en ik ben de kortste. En de rest is allemaal 2 meter of 2,05 meter. Okay. Dus dat zit er helaas niet in, denk ik. Hey, maar ik zie hier in deze stelling nog wel een kansje leren kijken. Want jij roept Casina, Kovacs, Kolman. Wat zijn dat, Maurice? Dat zijn elementen aan de rekstok. Waarbij je als het ware in een zwaaibeweging, een reuzenzwaaibeweging, op een gegeven moment, nadat je de verticaal ondergepasseerd bent, loslaat. Je maakt eigenlijk een dubbele salto. En bij de Casina maak je dan een dubbele salto met een gestrekte lichaamshouding met 1 schroef. En bij een Kolman doe je hetzelfde, maar dan ben je gehurkt. En wat was de derde? De Kovacs. De Kovacs, ja. Dat is eigenlijk een... waarbij je dan ook weer... Dan maak je een dubbele salto, maar dan gehurkt zonder schroef. Een dubbele salto, is dat een afsprong? Of doen ze dit en dan gaan ze weer door rekstokken?
dan gaan ze weer door. Dus je moet je voorstellen, je laat, als je de verticaal onder gepasseerd bent en je schopt op weer voor de reuzenzwaai omhoog, laat je op enig moment daar laat je los. Ja. Dan komt de dubbele salto. En dan voordat je weer bij de verticaal bent, een stuk voor de verticaal, pak je de rekstok weer vast en ga je weer door. En dit is nog even allemaal vernoemd, hè, naar mensen die dit voor het eerst deden, volgens mij. Komen ook nog wel op, denk ik. Kan jij zo zien als iemand een casino doet, oh, dat is een casino? Heb jij inmiddels zo'n turnblik ontwikkeld dat jij wel precies ziet, ah, dat is die en die techniek? Ja, de meeste kan ik wel zien, maar lang niet allemaal, hoor. Want er zijn enorm veel elementen. Ja. En het gaat enorm snel natuurlijk. En op het ene toestel heb ik wat beter leren kijken dan op het andere toestel. Op de ringen bijvoorbeeld kan ik ook weer wat meer zien. Maar als je dan naar het voltigeren op het paard gaat, ja, dat is weer iets meer hocus pocus natuurlijk. Omdat we daar vanuit het InnoSportLab veel minder mee hebben en mee hebben gedaan ook in innovatie en ontwikkeling dan op die andere toestellen. Okay. Nou, misschien komen we er nog op terug. Misschien nog een heel klein stukje basis om te kijken. Turnen is een jury sport. Ja, daar komen we op. Ja, komen we op stelling over. Dus voor je het weet, stelling door. De volgende stelling heeft er ook eigenlijk nog betrekking op het vorige. Ik denk dat op de Olympische Spelen in Parijs de Biles 3 te zien zal zijn. Oeh, dat zou zomaar kunnen. Ligt de stelling eens toe? Nou, vorig jaar of 2 jaar geleden, 2013, in België meen ik ergens. Simone Biles, die kennen we allemaal. Bijzonder Amerikaanse turnster. Amerikaans. Ja. Die komt dan met een nieuw element of een combinatie van elementen wat nog nooit gedaan is. Ja. Onmogelijk. En misschien kan Maurice uitleggen wat er precies onmogelijk aan was. En dat krijgt dan haar naam mee. En omdat er al een Biles 1 was, is dit de Biles 2. En jij zegt, we gaan en mijn idee is, wat ik eigenlijk wel is van, hoe ongewoon is dit eigenlijk? Of is het gewoon schering en inslag dat er weer eens een nieuwe combinatie en een nieuwe... Technische techniek vanuit turntechniek. Dit is innovatie, Maurice, in het turnen. Hoe vaak komt het voor dat er nieuwe vormen worden uitgevonden? Nou, best vaak, hoor. Best vaak. Ja, want er zijn ook wel meerdere Nederlanders ook en Nederlandse turnsters ook die hun eigen beweging hebben. Denk bijvoorbeeld aan de weverspirouette, dus een pirouette met een geheven been. Maar de Van Gelder in de ringen, die kennen we natuurlijk ook, dus... Het komt regelmatig voor. Je kunt dus dat aanvragen als je een nieuw element hebt ontwikkeld wat nog niet in de code staat. Vaak is het natuurlijk een element wat voortbouwt op een eerder element. Bijvoorbeeld met een extra schroef of een of andere toevoeging erbij. En als je het vervolgens dan op een officiële wedstrijd in een goede uitvoering laat zien. Ja, dan is eigenlijk je element geboren en ben je voor de eeuwigheid vereeuwigd binnen het turnen. En hoeveel codes zijn er inmiddels? Er zijn 2 codes. Dat is de zogenaamde code of points voor de mannen en voor de vrouwen. En in die code, daar staat dus, dat is een heel boekwerk, moet je echt denken aan zoiets. Ja. Daar staan dus alle elementen in die je op alle toestellen kunt doen. Dus dat is per toestel is dat uitgefaseerd, zou je kunnen zeggen. Mannen die hebben 6 toestellen die ze doen in een turn allround wedstrijden. Vrouwen hebben er 4. 2 van die toestellen zijn gelijk bij mannen en vrouwen. Dat is namelijk de vloer en de sprong. En verder hebben we natuurlijk bij de mannen bijvoorbeeld de ringen en het paard voltigeren. En bij de vrouwen de evenwichtsbalk en de brug ongelijk. En daar zijn dus voor al die elementen die je kunt uitvoeren, zijn daar dus beschrijvingen van wat de waarde ervan is. En dat begint van makkelijk naar steeds moeilijker. En zo heb je dus elementen met een A-waarde, een B, een C, een D enzovoorts. En elke waarde vertegenwoordigt 1/10 meer. Dus een A is 0,1 punten waard, een B is 0,2 enzovoorts. Nou, wat je vervolgens doet is met een aantal samenstellingseisen aan een oefening, hè, want er zitten wat mitsen en maren aan, worden de 10 beste of moeilijkste elementen worden bij elkaar gepakt. En dat vormt de zogenaamde moeilijkheidsscore van je oefening, van je turnoefening. En dat noemen ze de D-score van difficulty. Nou, lever je dat van tevoren in, Maurice, of kijkt de jury onderweg wat je allemaal doet en selecteert dan de 10 moeilijkste? Dat laatste. Dus dat vereist van de juryleden natuurlijk een hele hoop training, want dat betekent dat er 2 dedicated juryleden zijn die ter plekke moeten kunnen beoordelen welke elementen er allemaal achter elkaar worden uitgevoerd en wat dat in totaal allemaal waard is. Dus
Ja, dat is een soort steno, een soort draaien wat je ziet schrijven. Yeah. En nou, dat hebben ze binnen een minuutje na een oefening, hebben ze dat ook helemaal op orde en geven ze dat door aan het scoresysteem. Oké, want dan kan een turner kan van tijdens de oefening, kan hij nog bijstellen, mocht hij toch denken, oeh, ik heb een beetje angst niet, voor die, dat wel. Element. Dat doe ik. Ja, dat ook regelmatig hoor, okay. Dat dat nodig is. Ja. Maar dan kunnen we meteen, denk ik, mijn laatste stelling gaan doen. Ja, maar oké, mag ik dit nog even uitvlooien? Ja. Want begrijp ik nou ook goed, jij zegt de 10 moeilijkste worden opgeteld, maar het kan best zijn dat ik er 15 of 20 doe. Of niet? Ja, de kans die is aanwezig, maar niet zo heel groot, want het vereist behoorlijk veel kracht, explosief. Ja, precies. Dus zit ook... Er is niet direct iemand die denkt van nou, ik zal eens even laten zien, ik doe het dubbele aantal elementen natuurlijk. En daarnaast zijn sommige oefeningen ook gelimiteerd in de tijd. Ja. Dus denk bijvoorbeeld aan de balkoefening en de vloeroefening, daar heb je een bepaalde... tijdseenheid voor, ik weet niet precies. Ik dacht 1 minuut 30 of zo. Ja, ongeveer. Dat klopt. Heb ik ook gevonden. Ja. Je kunt niet ongebreideld elementen blijven aan elkaar reiken. En is er ook wel eens iemand die dacht van, ik ben klaar en die bleek maar 9 elementen gedaan te hebben en dan is het gewoon... Ja, maar dat mag natuurlijk. Dat mag, ja, toch? Okay, ja, ze tellen maximaal 10. Dan neem je dat risico, zeg maar. Ja, dat kan en dat gebeurt ook wel eens. Soms opzettelijk omdat het bijvoorbeeld omdat er niet meer in het repertoire zit, maar meestal is dat per ongeluk en dan zie je dat meteen natuurlijk terug in de score en dan is het wel eens slikken. Ja. Zo kan ik een voorval herinneren dat bijvoorbeeld er was op vloer is het verplicht om ook een achterwaartse salto beweging te maken. Nou, dat was de desbetreffende turnster vergeten. Ja, en dan is het natuurlijk even slikken als je je eindscore ziet, hè, die overigens niet alleen door die moeilijkheid wordt bepaald, maar ook door de uitvoeringsscore, de E-score. En ook daar zijn weer 5 juryleden voor. Hè, dus dan heb je al 7 juryleden bij elkaar. Ja. Dan valt het soms in één keer tegen. Maar dan weet je dus dat je ergens een fout hebt gemaakt. We praten over de jury. Daar heb ik wel een mooie stelling bij. Ik ben heel benieuwd naar jouw reactie namelijk. Ik vertrouw meer op een robot dan op een jurylid bij de beoordeling van een turnoefening. Ja of nee? Nee, nog niet. Nog niet. Leg uit. Gebeurt het al? Is dit een onderwerp in de turnsport, robotjurering? Ja, dat is absoluut een onderwerp. Ja, de pers noemt het inderdaad robotjurering. Het is eigenlijk AI-based judging, hè, zoals het project ook heet. Wat Fujitsu en de Internationale Gymnastiekbond samen 8 jaar geleden zijn opgetuigd. We hebben daar vanaf het begin ook meegekeken. Het is heel erg ambitieus. Het was uiteindelijk ook bedoeld, hè, want het is gestart in 2016, die samenwerking. Vanuit Japan en de Japanse bond ook, om in 2020 op hun Olympische Spelen natuurlijk, om dat uitgebreid aan de wereld te laten zien. Waartoe het in staat was en het meer transparant en misschien ook wel eerlijker maken van de jurering door dat door computers te laten doen. Dat is niet helemaal gelukt, want het is een, zoals ik al zei, heel erg ambitieus project. Maar we hebben gedurende die rit die we hebben afgelegd, hebben we wel verschillende voorbeelden al gezien. En ik hoop en ik vermoed ook wel dat we in Parijs misschien daar ook nog wel iets van gaan zien. Al zal dat misschien alleen zijn op het moment dat er protesten worden ingediend tegen bijvoorbeeld de moeilijkheid van de oefening. Dus als de oefening minder moeilijk wordt gewaardeerd dan dat een turner en zijn of haar coach voor ogen hadden, dan kan daartegen geprotesteerd worden. En dan wordt er teruggekeken. En dan zou dit systeem, wat dus zowel de moeilijkheid als de uitvoering in theorie als einddoel zou moeten kunnen maken, realiseren, dat zou geraadpleegd kunnen worden. En ben jij betrokken geweest ook? En hoe werkt dat systeem precies eigenlijk dan? Nou, dat systeem is ooit begonnen met zeer geavanceerde hoogfrequente lasercamera's. Die in totaal werden daar 6 van om een toestel gezet. En dan werden er eigenlijk door die lasers werden continu pulsjes uitgedaan die de turner en het toestel opvingen. En daardoor dus eigenlijk een 3D-representatie konden maken van de bewegingen die plaatsvonden aan dat toestel. Mm-hmm. Nou, 1 zo'n camera kostte destijds, in 2019 heb ik dat ooit gevraagd, kunnen vragen aan een van de engineers van Fujitsu. 1 zo'n camera kostte €100.000, dus dat was gigantisch natuurlijk.
Een aantal jaren later is ook besloten om die camera's te vervangen door meer geavanceerde normale videocamera's, zodat ook de prijzen natuurlijk een heel stuk ging zakken. En daaromheen hebben ze software gebouwd met heel veel AI erin. En hebben ze dat systeem dus geleerd om heel veel elementen te herkennen en te waarderen. Ja. En meteen dat te koppelen aan de code of points waar we het net over hadden, zodat ook meteen de totaalscore berekend kon worden. Dus dat systeem, dat zou dus in potentie, dat is het doel, de D-score moeten kunnen bepalen, inclusief alle mitsen en maren en combinatie-eisen en noem maar op. Ja. Ook de E-score, dus de uitvoering, moeten kunnen beoordelen. Eventueel een penalty van die score kunnen aftrekken. En dat alles bij elkaar levert dan de totaalscore op. Want... Dat zou het in potentie moeten kunnen, maar we hebben het nog nooit eigenlijk allemaal echt... Maries, is er veel gedoe over de jurering? Ik bedoel, is het de moeite waard om dit met techniek op te gaan lossen? Dat is een hele goede vraag, denk ik. Je zou die op meerdere manieren kunnen beantwoorden. Aan de ene kant zou je kunnen zeggen ja, want het maakt het objectief transparant voor iedereen gelijk. Ja. Dus je haalt de subjectiviteit eruit en misschien een klein stukje bias, oneerlijkheid misschien wel. Aan de andere kant heb ik ook met eigen ogen in 2019 op de WK, waar een proef werd gedraaid met het Fujitsu systeem, ook kunnen zien dat de nauwkeurigheid soms nog wel eens wat te wensen overliet. Want zoals ik net vertelde, er wordt een 3D-beeld geschapen. Daar wordt weer een stickfigure van gemaakt. En vervolgens gaat die beoordeeld worden. En ja, dan zag je toch wel wat kleine afwijking. Fout. Ja, maar ik bedoel dus eigenlijk nu, ook weer als kijker dadelijk, kunnen we verwachten dat er veel gedoe en protest en bijvoorbeeld tactisch protest, hè? Ik weet bijvoorbeeld uit volleybal dat je soms gewoon een challenge aanvraagt, al is het maar om tijd te rekken. Mm-hmm. Zit dat soort dynamiek ook in de top turnsport? Nee, heel beperkt maar. Zoals ik net zei, je mag protest indienen tegen de D-score. Dat wordt dan ook meteen afgehandeld. Van tevoren moet je natuurlijk wel tekenen voor een bepaald bedrag. Zoveel 100 euro of dollar. Ja. Want dat mag niet zomaar iedereen doen. Krijg je gelijk, hoef je uiteraard dat bedrag niet te betalen. En wordt de score aangepast. Heb je ongelijk, dus wordt het protest verworpen, dan ben je geld kwijt. Ah, ja, dat is slim. Een gestaffelde, oplopende boete. Ja, ja. Dus dat gebeurt, laten we zeggen, echt beperkt. Ja. En de gedachte daarachter is natuurlijk dat als er te veel protesten zouden zijn, dan vertraagt dat enorm mm-hmm. wedstrijd. En een turnwedstrijd duurt vaak al best lang. Ja. Dus dat proberen ze echt wel te ontmoedigen. Helder. Dus het is geen Eurovisie Songfestival. Nee. Maar ik begin eindelijk nu ook een beetje de tactiek van turnen te snappen. Ja. Dat je inderdaad zegt, hey, want ik zit nog ook een beetje bij die eerste twee stellingen van hoe vaak zien we nou nieuwe vormen, nieuwe oefeningen, nieuwe elementen. En dat doe je dan dus eigenlijk, Maries, als ik goed begrijp, zo moeilijk mogelijk, want dan krijg je een hoger D-score. Een idealiter ook iets wat alleen jij kan en de ander niet. Ja. Dan kun je daar punten mee pakken. Waar liggen de grenzen? Of andersom, wat maakt dat we toch... Want je zegt, komt best wel vaak voor. Waar komt die innovatie vandaan? Ja, die innovatie die komt natuurlijk uit... dat het arsenaal aan bewegingen... wat je kunt doen, gymnastisch, acrobatisch... is ja misschien wel onbeperkt. Bijna onbeperkt. Ik zou juist denken, het is toch heel beperkt? Ik bedoel, je gaat wel of niet vliegen. Je doet een salto vooruit of achteruit. En je doet nog iets in de lengteas. Ja, en dan nog hoek, gehurkt of verstrekt. En de grenzen van het menselijk lichaam. Of van de motoriek. Ja, van de lenigheid. Die kracht. Ja. Maar... ja, en de fysieke aspecten van de turners en turnsters door de jaren heen. Die wordt natuurlijk, die ontwikkelt zich ook mee. En die zien we eigenlijk ook steeds beter worden. En ik weet nog in het begin... als iemand een drievoudige schroef op vloer deed, dus een salto met een drievoudige schroef, nou, dat was al heel erg bijzonder. Dat is dus drie keer om je lengteas, hè? In je drie keer om je lengteas, terwijl je een salto ook nog maakt om een breedteas. Ja. Dus dat gaat al enorm snel. En op een gegeven moment zagen we in 2013 in Antwerpen, zagen we een Japanner die 2 weken van tevoren ook met het hele team in Den Bosch trainde. Zagen we in één keer zo even in een training een viervoudige schroef op vloer maken. Nou,
we wisten niet wat we zagen. We moesten op de video terugkijken van, was het nou echt viervoudig? Ja, 1, 2, 3. Ja. Nou, precies. En vervolgens werd dat natuurlijk ook geïntroduceerd door die gymnast op de WK. En was het voor de hele wereld ook weer duidelijk dat dit ook weer zo'n nieuwe ontwikkeling was. En Maurice, hoe komt dat dan? Die vloer is natuurlijk, dat is geen matjes op de vloer, hè? Dat is natuurlijk een enorm soort een continue springplank. Is dat waardoor het kan? Of wat drijft dat we hoger, verder, harder gaan? Dat kan onder andere het materiaal zijn. Dat kan ook liggen in betere fysieke geschiktheid en mogelijkheden van de turner. Maar in dit geval heb je ook wel heel erg gelijk dat het mogelijk aan de vloer lag. Want 2013 was ook het jaar dat een nieuw concept van de vloer, het 12x12 oppervlakte waarop allerlei sprongen, acrobatische gymnastisch gedaan worden, dat daar een nieuw concept van werd gelanceerd. Eigenlijk was dat al een jaar van tevoren op de markt gekomen, want dat is een van de eisen. Hè. Als er een nieuw materiaal of een nieuw product komt, dan moet het een jaar van tevoren moet het beschikbaar zijn. Nou, dat was in dit geval de Apollo Antwerp vloer van Janssen Fritsche. En die had inderdaad een heel nieuw concept. En daar waar je vroeger dus, laten we zeggen, verschillende platen had met schuimblokken ertussen en twee toplagen, was dat nu echt een systeem geworden met veren. En dat bood natuurlijk ook weer heel veel nieuwe mogelijkheden, want aan de ene kant verhoogt dat misschien weer de rebound en dus de mogelijkheid om meer salto's te maken. Maar aan de andere kant zit daar ook wel een mogelijk negatieve kant aan. Want dat betekent dus dat bepaalde turners of turnsters ook elementen gaan doen die ze nog net niet beheren. Ja, veiligheid. Maar omdat dat weer een hoge D-waarde oplevert, toch gaan doen. En dat kan ook wel weer veel gevaar opleveren. Dus we hebben die vloer overigens ook 2-3 keer bij ons in de bos gehad om te testen. Hè? Want dan jagen we er een aantal van die turners en turnsters overheen. En we vragen dat heel goed uit. We kijken naar de coach wat die ervan vinden. En die vloer was destijds wel inderdaad een paar keer teruggegaan. Want een van de kritieken was bijvoorbeeld, hij veert geweldig bij de afzet. Maar bij de landing veert hij ook eigenlijk te veel. En die kunnen we niet meer stabiliseren. Zo'n trampoline een beetje. Ja, en dan krijgen we geen hij staat. Nee, hij vliegt weer terug omhoog. Ja. Laat dat nou net een focuspunt zijn geweest in weer die turncode in de beoordeling dus van de oefening. Dat landingen zoveel mogelijk stabiel moeten zijn. Dus dat was een feedback die de engineers terugkregen. En daar zijn ze vervolgens weer mee aan de slag gegaan om andere materiaalkeuzes te maken. Totdat er een versie lag die dus super fijn was in het gebruik en die ook de stabiliteit in de landingen eigenlijk voldoende weer teruggaf. En vanaf dat moment... waar ik aan dacht, turnschoenen, mag je die ook met dikke zolen doen en carbonplaten en verend schuim? Ja, wat heb jij aan je voeten bij turnen in de jaren 90? Waar het gewoon van die flummel stukje leren, lapje leren. Wat staat daar in de code over? Ja, daar staat inderdaad wel het een en ander over welke toevoeging je mag gebruiken en welke niet. Sokjes of turnschoentjes is wel toegestaan. Maar de kleur is daarbij bijvoorbeeld ook weer belangrijk. Je mag wel turnbeertjes gebruiken ook. Dus dat soort dingen staat er inderdaad wel in. Maar ik heb nog nooit iemand gezien die met iets van inlegzooltjes of iets dergelijks die eventueel de vering zouden verbeteren. Ik hoop dat al jouw turners aan het luisteren die zijn. Die denken, goh, dat is interessant. Centimetertje verend materiaal onder mijn voeten. Hey, maar is het dat... Kijk, want turnen gaat natuurlijk veel ook over vliegen en draaien. Dus wat je nu beschrijft over die vloer, zit dat eigenlijk in al die toestellen? Ik bedoel, worden die ringen ook steeds elastisch of veren of die brug steeds, weet ik veel. Is het een materiaalsport ook of niet? Er zijn zeker ontwikkelingen in het materiaal. Hè? Want denk even zelf terug bijvoorbeeld aan de springplank toen je zelf op de basisschool zat. Ja. Nou, dat was waarschijnlijk een houten reuterplank of zo. Daar zat nog geen veer in. Bij mij niet. En dat heeft zich natuurlijk in de loop der jaren wel ontwikkeld. Ook daar zijn veren ingekomen voor de topsport. We hebben onder andere ook een innovatie gehad, een trampoline-achtig afzetplankje. Daar zit natuurlijk ook weer veel meer vering in dan in zo'n houten stijve plank. Wat we wel ook zien bijvoorbeeld in de ringen specifiek, want daar hebben we vanuit het lab natuurlijk wel mee te maken gehad in het kader van de slimme ringen, is daar zitten veringen in, maar dat zijn eigenlijk een soort rubberconische onderdeeltjes die gewoon ingedrukt worden. Dus we noemen ze poefertjes, noemen wij ze. Maar dat is gewoon normaal rubber, zeg maar. En zo'n balk bij ringen, die heeft een binnenbalk en een buitenbalk. En die binnenbalk, die rust op die poefertjes. Dus als je daar een hele
reuzenzwaai in maakt, bijvoorbeeld in de ringen, van handstand tot handstand, dan heb je dus onder, hè, wanneer de kracht op de ring het grootst is, heb je inderdaad een klein beetje vering. En dat is eigenlijk ook wel nodig, want die krachten die vrijkomen natuurlijk op de schouders, hè, we hebben daar ook wel eens onderzoek naar gedaan, die liggen in de orde van 8 tot 12 keer lichaamsgewicht. Zo. Dus dat is, dat zijn enorme krachten, die zouden wij ook nooit als gewone stervelingen natuurlijk kunnen houden. Maar zij kunnen dat wel. Maar wel voor een heel kort moment. En met dus turnleertjes erbij. Want anders zijn ook je armspieren, je onderarmspieren zijn niet in staat om vast te houden. Maries, wat zijn slimme ringen? Hoorde je hem? Slimme besteren podcast. Slimme ringen. Wat zijn slimme ringen? Ja, slimme ringen, dat zijn eigenlijk met sensoren geoutilleerde ringen die we hebben gebruikt in een jury-systeem ter ondersteuning van de jurering bij ringen, om zeg maar transparanter en objectiever te maken hoe lang de houdings- en krachtelementen in de ringenoefening vastgehouden. Precies, want zo'n spreidhang heet het, geloof ik, hè? Die moet je natuurlijk een aantal seconden vasthouden. Kruishang, ja. Oh, kruishang, en alle houdingen, ook een handstand bijvoorbeeld, is zo'n houding. Maar ook een bovenbalans, hè, dus waarbij je lichaam horizontaal is boven de ringen. Of een tussenbalans, nog zwaarder. Die moeten allemaal minimaal 2 seconden of langer vastgehouden worden. Oh, ja. Nou, en daar voel je al meteen het probleem in een jurysport komen. Hè. Daar werd wel eens een beetje mee gesjoemeld, afhankelijk van waar het kampioenschap gehouden werd. Dus dan kwamen er turners die houding geen 2, maar bijvoorbeeld 1,5 of 1,7 seconden vasthielden. Die kwamen toch weg daarmee en die kregen daar geen aftrek voor. Ja. En die aftrek die bleek, na onderzoek wat we hebben gedaan samen met de Europese Turnbond, die bleek cruciaal. Want als je dus 1 van die houdingselementen in een ringoefening geen 2 seconden vasthoudt, maar 1,7, krijg je 3/10 van de punten. 3/10 van een punt krijg je aftrek in de uitvoering. Mm-hmm. En omdat de scores, de totaalscores, zo dicht bij elkaar liggen, betekent dat concreet als je in een toestelfinale ringen zit, dat je van de eerste plaats naar de 6e of de 7e plaats van de 8 duikelt. Nou, en dan is eigenlijk, dan heb je een jaar van niks getraind, minimaal. Ja, ik snap het. Nou, dat bleek wel cruciaal te zijn. Dus die vraag om juryondersteuning, om met name dit aspect, die 2 seconden houdtijd, om die objectief en transparant in kaart te brengen, die was heel belangrijk. Ja, je praat over sensoren en daar wil ik eigenlijk wel naartoe. Doe nog eens een stelling. Want er was nog een stelling van meten is weten en daarom plak ik het liefst en de turner en alle turnmaterialen vol met sensoren. Ja en nee. Kies eens. Liever wel of liever niet? Nou, toestellen en materialen wel, turners niet. Okay. Want het kan op een gegeven moment ook onveilig worden. Kijk, natuurlijk, soms ontkomen we er niet aan om een turner een of andere sensor mee te geven. Of moet die af en toe eens een keer ergens een plakkertje op. Maar als dat te veel gaat worden of het gaat beperkend zijn in de bewegingen. Denk bijvoorbeeld dat je een sensor draagt op je rug. En je moet bijvoorbeeld een rol maken op de vloer of iets dergelijks. Of op de balk. Ja, dat gaat natuurlijk niet werken. Ja. Dus de mogelijkheden daarin die zijn beperkt om echt turners en turnsters uit te rusten met sensoren. Maar voor toestellen zie ik hele goede kansen. En in feite hebben dat natuurlijk ook al wel laten zien met die smart rings. Ja, ik ben benieuwd. Wat meet je eigenlijk allemaal? En zijn die sensoren, dat zijn ook die IMU's, die International Measurement Units, die ook oftewel de stride, die gewoon in 3D meten welke kant je op beweegt. Nou, bij de smart rings waren dat geen IMU's, maar dat waren eendimensionale krachtsensoren, die waren boven in de balk geprepareerd. En dat betekent dus dat elke ring direct vastzat aan zo'n krachtsensor. Mm-hmm. Nou, dat was een objectief signaal wat in het smart ring systeem zat. Samen met high-speed video, ook een objectief signaal. En daarnaast hadden we ook een subjectief signaal wat we in die interface wilden incorporeren. En dat was het feit dat een jurylid exact aangaf wanneer een houding begon en wanneer die eindigde. Ja. Oh, ja. Daar is best wel wat expertise voor nodig. En wat bewegingsanalytische kennis, zou je kunnen zeggen. En dat hebben we allemaal weten te vatten binnen 1 interface. Wat eigenlijk een hele mooie mix is, zou je kunnen zeggen. Dus tussen een objectieve signalen en subjectieve signalen. En dat is in feite is dat het SmartRings
En bij de turners, want ik herinner me nog een aflevering van Sportlab Sedok van een paar jaar geleden, waarin volgens mij een van de turners kreeg zo'n X-Sense 3D-pak, zullen we maar aan. Waar je dan uiteindelijk een soort avatar-achtig beeld krijgt. Was dat destijds? Gebeurt dat nog steeds? Werk je daar nog steeds mee? Daar werken we nog steeds mee. Dat hebben we ook heel bewust zo gekozen. Want ja, de uitvoering van de beweging en de mogelijkheid of iets uitvoerbaar is, is natuurlijk zeer belangrijk. Dus je moet bewegingsanalytisch moet je gaan kijken. Dan kom je bij allerlei systemen, kun je uitkomen natuurlijk. Systemen die je ook vaak op universiteiten ziet. Die echt high-end zijn, zeer precies, zeer nauwkeurig. En dus geschikt voor echte wetenschappelijke publicaties. Maar die voor gebruik in de turnhal vaak heel onhandig zijn. Of heel veel menskracht en heel veel geld vragen. Nou, in die trade-off hebben wij gekozen voor een mobiel systeem. Inderdaad, dat 3D bewegingsregistratiesysteem. Wat je net noemde. En dat betekent concreet voor ons dat we een turner in een kwartier in dat pak kunnen hijsen, of een turnster, en dat die dan vervolgens een aantal oefeningen kan doen en dat we ook zeer snel daar resultaat uit krijgen. Dus het is eigenlijk voor ons, voor turnen, is dat de beste keuze die we op dit moment hebben kunnen maken. Nou, dat systeem wordt nog steeds gebruikt en dat wordt vooral gebruikt bij het komen tot prestatieverbetering. En een van die turners bijvoorbeeld, die ook nu weer een gooi doet naar een plaats in de Olympische ploeg bij de mannen, is Frank Rijken. En die wilde de zogenaamde Richards wilde die gaan uitvoeren. En ja, dat is een beweging. Het is misschien voor de luisteraar een beetje moeilijk voor te stellen, maar het is een beweging aan de brug met gelijke leggers. Mm-hmm. Waarbij je vanaf bovenarmsteun, dus steunend op de binnenkant van je bovenarmen, je lichaam omhoog zwaait in een gestrekte houding. Tot aan handstand, waarbij je dan ook nog eens een hele draai maakt in die opdraai, in die opschopbeweging, zou je kunnen zeggen. Nou, dat is een zeer complexe beweging. Ja. En de vraag van de turner was, ik krijg hem maar niet onder controle. Ik doe ergens iets fout, ik weet niet wat, ik weet niet wat eraan gemist wordt. Dus wat we dan vervolgens doen, is dat we vaak ook met een stagiair bewegingswetenschapper, dat we daarop duiken. We doen een aantal metingen daarmee. We kijken waar het probleem ligt. En vervolgens proberen we gezamenlijk met die turners, met de coach, proberen we erachter te komen van wat eventuele oplossingsmogelijkheden zijn. Dat is niet alleen een cognitief technisch iets, maar dat kan bijvoorbeeld ook een explosief krachtelement bijvoorbeeld zijn. Want in dit gedeelte, als je dus opschopt en je moet van steun op je bovenarm naar steun op je handen komen, dan komt er ook een fase in waarbij je eenhandig je lichaamsgewicht verder omhoog moet drukken. En dat vraagt natuurlijk ook veel explosieve kracht. Dus we proberen dan alle aspecten zo goed mogelijk in beeld te krijgen. En we geven zoveel mogelijk van die informatie terug. En het leuke in dit geval was dat Frank Rijken, die de proefpersoon in deze was natuurlijk, die de turner was die dat element wilde leren, die stuurde 1,5-2 maanden later, was hij op een World Cup, en stuurde hij een videootje terug van, kijk eens, ik heb hem te pakken. Ja, dus je kan gewoon... Dat is natuurlijk geweldig als je daar een klein steentje aan kunt bijdragen. Gerichter feedback geven uiteindelijk, daar gaat het natuurlijk om. En zijn er dan andere manieren waarop je zo'n element dus kan, of zo'n oefening kan ontleden in een paar facetten? Waarbij je zegt, nou, we gaan even dat facet oefenen, niet op de brug, maar iets makkelijks zeggen, maar wat veiliger, waarbij die op matten kan vallen, bij wijze van. Hoe werkt dat? Ja, meestal werkt het inderdaad wel zo. En dan gaat het, want waar je het nu over hebt, is eigenlijk vanuit motorisch leren, part practice heb je het over. Hè? Maar uiteindelijk moet het natuurlijk wel in whole practice moet het uitmonden. Ja. Want je moet de hele beweging, je moet alles aan elkaar zien te knopen natuurlijk. Dus natuurlijk gebeurt dat wel regelmatig. Dat je dus in een gedeelte van de beweging ergens moet zijn bijvoorbeeld. En dat je in eerste instantie daarop richt om daaruit te komen. Hè, want dat vraagt vaak ook al een hele hoop coördinatie en misschien ook wel kracht of snelheid. En als je daar eenmaal bent, dan kun je verder bouwen aan die beweging. Dus ik sluit ook niet uit dat een van de stappen in het komen tot bijvoorbeeld die Richards beweging, dat eerst vanuit steun vanuit de brug tot handstand is. Dan vanaf de bovenarm tot handstand, dus nog zonder draai. En dat vervolgens als van bovenarm naar handstand, als dat lukt, dat je dan bijvoorbeeld een halve en later een hele draai gaat toevoegen. En zo bouw je dan eigenlijk ook zo'n soort, zo'n complexe oefening via een aantal tussendoelen op. Nou, tot de eind. Ik ben even benieuwd, Jurgen, want Marisa gebruikte het woord om te komen tot prestatieverbetering. Dan dacht ik,
Wat is in het turnen eigenlijk prestatieverbetering? Is dat inderdaad puur het kunnen uitvoeren van bepaalde moeilijke elementen? Of doen jullie ook nog iets met kracht en conditie? Of waar zijn jullie mee bezig als het om innoveren gaat? Wij proberen eigenlijk heel simpel gezegd, beter, gezonder en plezieriger bewegen. En met name in de gymnastische sporten dan het turnen. We doen een klein beetje trampolinespringen ondersteuning en acrobatische gymnastiek ondersteuning, maar vooral turnen eigenlijk. Dat proberen we eigenlijk te realiseren. Dus als we iets doen of willen gaan doen, dan bekijken we eigenlijk van, hoort dat bij dat kopje beter presteren, beter leren bewegen bijvoorbeeld, om meer medailles of een moeilijke oefening te kunnen doen. Of gaat het om gezonder bewegen? Want ja, turnen kent natuurlijk ook heel veel impactkrachten. Denk aan al die sprongen en landingen op van grote hoogte vaak. Bij de rekstok springen ze af van 3,5, 4 meter. En natuurlijk ligt er wel een mat onder, maar het is nog steeds een enorme klap. Dus dan bekijken we per onderwerp van waar het het beste bij hoort. En wat is nu bij jullie een hot topic in de hal, Maurice? Waar ben je op dit moment veel mee bezig binnen die context? Nou, wij zijn eigenlijk vooral op dit moment heel veel bezig met monitoring en dat vangen in goede datastructuren. Dus data is voor ons van, op dit van moment... Van wat? Monitoring van wat? Nou, monitoring van wedstrijden, van resultaten. Want daar gaat het uiteindelijk om. Want die prestaties, zoals je net zei, die wordt gevangen in resultaten. En bijvoorbeeld ook voor de komende Olympische kwalificatiereeks gaat het gewoon erom van hoe presteert op dit moment een turner en een turnster in die kwalificatiewedstrijden en hoe past die dan in het meest optimale team. Mm-hmm. Dus dat vooral dus data, die proberen we heel goed te vangen en van daaruit dus die te gebruiken om te kijken of we tot ideale samenstellingen bijvoorbeeld kunnen komen van teams. Of het ophogen van de D-score van turners, als dat nodig blijkt te zijn. Ja, want maar dan ben je dus eigenlijk heel erg nog aan het kijken naar het uiteindelijke resultaat en proberen daar patronen en datastructuur in te krijgen op dit moment. Ja. Op dit moment wel, omdat met name dus ook vanuit de bondscoaches daar hele concrete vragen liggen, omdat dat hele selectieproces natuurlijk heel nauw luistert. Iedereen heeft er heel veel tijd en inzet voor over om in dat team te komen. En dan moet dus die beslissing, die moet ook zeer overwogen genomen worden. En een van de aspecten daarbij is natuurlijk wat de doelstellingen zijn met het team, maar ook individueel. Kansen op medailles bijvoorbeeld. En op basis daarvan wordt dan een selectieprocedure opgesteld. En in die selectieprocedure zitten vaak ook aspecten van het best presterende team of het team wat het meest stabiel presteert of dat soort aspecten. Hoeveel plekken hebben we in Parijs? We hebben plek voor niet één, maar zelfs twee teams. Dus een mannenteam en een vrouwenteam. En dat is alweer een jaar of 8 geleden, Rio, dat voor het laatst gebeurde. Dus, en hoeveel turners zitten er in een nationaal team? 4? 5. 5. En dan hoeveel individuele plekken hebben we? Of moeten ze daarvoor kwalificeren of zo? Daar moet je in feite voor kwalificeren. We gaan nu de selectieprocedure in met rond de 10, 12 mensen die daar nog voor een aanmerking komen. Voor zowel dames als herenteam. En dat vindt nu plaats. In juni zijn een aantal wedstrijden. En dan... Maar van 10, 12 moeten we naar? 5. Ja. Naar die 5. Oh ja, want die 5 die in team zitten, die mogen ook eventueel individueel als ze daarvoor gekwalificeerd hebben. En dan is het alle 5 moeten alle onderdelen dan doen, hè? Toch? Klopt dat? Nee, dat hoeft niet hoor. Nee, dat hoeft niet. Het is in dit geval wordt er dus een team gestuurd, een landenteam. Mm-hmm. En die gaan een kwalificatie in, dus een landenkwalificatie. Het gaat er dus eigenlijk om van welk land komt daar het beste uit. En tijdens die kwalificatie dus laten alle turners de oefeningen zien die ze willen doen. Sommigen die doen alle toestellen, dat zijn de allrounders. Ja. Sommigen zijn wat meer specialistisch. Die doen bijvoorbeeld 1, 2 of 3 toestellen. Afhankelijk dus van hoe goed je daar doet, kun je gekwalificeerd raken voor de individuele allround finale of voor de individuele toestelfinales. Bijvoorbeeld Sanne Wevers, die zal, als ze in het team komt natuurlijk van de dames, die zal uiteraard mikken op een balkfinale weer. Ja. Dus vanuit de teamwedstrijd kwalificeer je eventueel voor het individuele of voor het toesteltoernooi nog. Dat helpt weer kijken straks in Parijs. Hè? Dan denk ik, via daar en dan naar daar. Ja.
Hey, we hadden er nog een stelling over, maar misschien hebben we het wel gehoord. Ja, of niet, want jij hebt daar een. Ja, nou, die stelling. Die, de stelling is. Die was. Dankzij de Team Composition Calculation Tool staat in Parijs het best presterende Nederlandse team op de mat. Ja, ik denk dat je. Ik weet het antwoord wel, waarschijnlijk. Dat is in feite waar je nu mee bezig bent, die tool. Ja, ik zou wel willen zeggen mede. Want alleen een team selecteren op basis van resultaten. Hè, want dit zijn wedstrijdresultaten. Dat is natuurlijk heel gevaarlijk. Hè. Je hebt ook zoiets als team spirit. Een hele hoop andere factoren die maken of een team. Of dat een team is of niet. Hè, dus er spelen nog een hele hoop andere factoren, spelen natuurlijk een belangrijke rol. Maar uiteindelijk wordt er afgerekend natuurlijk op de Olympische Spelen op de scores die je haalt. Ja, maar dit is in ieder geval een objectieve manier eigenlijk waarin je kijkt of kan helpen naar een optimale teamsamenstelling. Waarbij natuurlijk allerlei dingen meespelen. Wat jij zegt, specialist, allround, hoe vaak moeten ze aan de bak... Hoe groot is het risico dat de oefening niet goed wordt uitgevoerd? Ja, dat neem je allemaal mee waarschijnlijk, denk ik, in die tool. Ja, dat wordt allemaal meegenomen. Dus het gaat de output van die tool is niet alleen cijfermatig van dit team met deze samenstelling levert dit team totaal op. En dan, laten we zeggen, een top 10 aan teams. Maar ook wie op welk toestel dan ingezet zou moeten worden om dat team totaal te halen. Ja. En een hele uitgebreide risicoanalyse. En die kan per toestel zijn, die kan voor het hele team zijn en die kan ook per turner zijn. Ja. Want stel bijvoorbeeld dat een turner uitvalt in de warming-up door een blessure. Wat doe je dan? Ja. Wie moet je dan inzetten op welk toestel? Wat moet je omgooien? Ah, ja. Ook daarvoor Ja, daar kun je op voorsorteren door dat soort informatie natuurlijk aan de voorkant zo goed mogelijk... beschikbaar te hebben. En dat proberen we vooral ook aan te leveren. Ik vind dit wel leuk, joh. Want dit is natuurlijk met al die afleveringen over duursport. Ja. Dit doen we natuurlijk nooit. Dit is natuurlijk uniek aan een jurysport. Dat je op een of andere manier die prestatie moet proberen te vergelijken, voorspellen. Dat is wel een uniek element in jullie sport. Tegelijkertijd zit ik te denken, wat ik ook geen idee van heb. In die topsporthal bij jou erachter. Hoeveel trainen topturners eigenlijk? Hoe vaak? Hoeveel uur? Hoe ziet zo'n trainingsweek eruit? Nou, een trainingsweek ziet er globaal gezien uit 2 trainingen per dag, 6 dagen in de week. In de ochtenduren 2 uur en in de middag 3 uur. Altijd op de toestellen of gaan ze nog specifiek het krachthonk in? Of? Nou, dat zou je misschien verbazen, maar er zijn inderdaad wel dumbbells en wat stangen en zo voor handen in de hal zelf. Hè? Want dat is ook handig om bijvoorbeeld wat specifiekere warming-up te doen. Maar turners doen over het algemeen met halters en gewichten zeer weinig. Geen krachttraining los. En conditietraining, zijn turners hardlopers? Turners zijn geen hardlopers. Ik heb voor de grap wel eens ooit gezegd van turners zie je nooit zweten. En dat is wel een klein beetje waar. Want het is allemaal zo explosief, zo kort, dat ook nauwelijks nodig is. Hè. Af en toe zie je in de aanloop natuurlijk naar kampioenschappen wel dat er nog eens wat intervalseries worden gemaakt. En dan zie je ze nog wel eens een beetje lopen en hijgen en transpireren. Maar over het algemeen is het allemaal zo explosief en kort. Hè. Bijvoorbeeld de hele sprong op de Pegasus, die duurt van aanloop tot landing, duurt 6 seconden. Ja, dit is allemaal zo kort. Op de ringen duurt een oefening ongeveer 45 seconden. Ja. Nou, dan is alles alweer voorbij. Dus Maar ze moeten wel meerdere malen op een avond aan de bak, denk ik dan. Ja, dus en die explosiviteit, die komt ergens vandaan natuurlijk. En die spieren moeten herstellen, zeg maar. Die moeten, is daar nog speciale aandacht voor? Of is het gewoon maar kijken van, hopen dat het, dat het voldoende herstelt voor weer de volgende oefening. Of is daar een soort pacing-achtig iets ook nog aanwezig? Van doe maar eens rustig aan bij hier, want je moet later op de avond nog volle bak daar gaan. Nee, dat kan niet. Je kunt niet rustig aan doen, want dan verlies je de explosiviteit. Ja. En het is altijd maar 1 wedstrijd op een dag. Dus het is niet zo dat je bijvoorbeeld een kwalificatie hebt en in de avond een finale. Dat zit minimaal een dag tussen. En vaak nog meer natuurlijk. Dus het is allemaal wat dat betreft volle bak. Maar wel gecontroleerde volle bak natuurlijk. Ja. Ja. Om te gaan. En wat betreft die vermoeidheid. Natuurlijk ga je het op een gegeven moment voelen. Maar wat betreft arbeid-rustverhouding is het zo ruim, zo'n turnwedstrijd. Ja, ja. Dat,
ja, dat eigenlijk niet vaak een probleem is, hoor. Ja, ik zou nog even bij die data te denken. Hou jij ook bij bijvoorbeeld de sprintsnelheid van mensen als ze naar die... Naar het paard toe rennen of de lenigheid of inderdaad door een aantal krachtmetingen als je wil weten richting prestatie van als een beetje ja, objectieve extra informatie over hoe een turner ervoor staat of doe je daar niks mee? Daar doen we zeker wel dingen mee, met name met die laserspeed voor de aanloop bij sprong. Mm-hmm. Want daar zitten natuurlijk bepaalde patronen achter die heel erg bepaald worden door de fysieke capaciteiten van turner of turnster. Maar ook voor het soort sprong wat je doet. Het is niet natuurlijk blind lopen zo hard als je kunt en dan hopen dat die sprong goed gaat. Want je moet natuurlijk wel exact uitkomen op de sweet spot op de plank. Dus het is een gecontroleerde sprint. En afhankelijk van hoe je de sprong uitvoert, want er zijn ook sprongen waarbij je eerst voor de plank nog een halve draai maakt. Hè? Een Arabier heet dat. Ja. Waardoor je met de rug eigenlijk naar het toestel komt. Dan afzet ruglinks dus op de plank. En dan vervolgens ruglinks naar de Pegasus gaat voor een afkaats. En daarna dus een tweede vluchtfase. Nou, in dat laatste gedeelte verlies je natuurlijk door het uitvoeren van die Arabier verlies je ook weer een hoop snelheid. En je kunt je voorstellen, je moet dus met name dan, omdat je dus ruglinks naar het toestel gaat, moet je er wel zeker van zijn dat je exact uitkomt op de plank. Ja, dat lijkt me wel. Ja, heeft dat grote gevolgen natuurlijk. Ook ja. Fysiek met een val en alles wat er natuurlijk verder aan vasthangt. Ja. Maar die laserspeedmetingen, daar hebben we inderdaad ook apparatuur voor, software voor. Dat doen we overigens op eenzelfde manier als onze Duitse collega's die in Leipzig turnonderzoek uitvoeren van het IAT. Dus we gebruiken hun software inmiddels ook, hè, omdat die toch verder uitontwikkeld was. En dat is ook wel een van de fijne dingen natuurlijk als je op Europese kampioenschappen en wereldkampioenschappen elkaar tegenkomt. Dan ontstaan daar op een gegeven moment vanzelf ook samenwerkingen en doen we bijvoorbeeld ook wel eens gezamenlijk onderzoek. Ja. Of wisselen we dus data uit of software. Ja, mooi. Maurice, ik kijk op de klok. Ik stel vast dat ik echt heel veel geleerd heb. Ja, leuk, zeker hè? Ook in turnen kijken. En ja. Ook de tactiek over hoe je... Ik kan natuurlijk nog geen element herkennen. Maar ik weet nu wel, we zijn op zoek naar 10. We gaan die boeken bestellen en we gaan rustig doorbladeren. Ja. Is er wat jou betreft nog een onderwerp of iets wat jij nog niet kwijt hebt gekund, Maurice? Waarvan je denkt dat onze luisteraars dat zeker even in de gaten moeten houden als ze denken over turnen en innovatie? Ja, nee, dat denk ik wel. Ja, misschien met name dat eerste, dan over turnen. Eigenlijk is de vraag, naar wie moet je kijken? Of wie zijn de mensen om in de gaten te houden? Nou, jullie hebben zelf net natuurlijk al Baals gehoord. Die is er een tijdje tussenuit geweest, maar inmiddels weer terug. Hoe staat ze ervoor natuurlijk? Maar als we naar de Nederlanders kijken en de Nederlandse, dan is met name natuurlijk heel interessant om te kijken hoe onze toestelspecialist op Voltige het gaat doen. Hè? Loran de Munck. Inmiddels in meerdere Europese finales gestaan. Zilver gewonnen onder andere ook. Dus ja, hoe gaat die het er vanaf brengen? Natuurlijk kijken we vanuit het lab met heel veel belangstelling ook uit naar hoe de huidige Europees kampioen Petrounias, de Griek, het doet op ringen. Hè. Die is de laatste jaren staat hij toch behoorlijk lang al aan de top. Maar daar zal ook zeker een Chinees natuurlijk een gooi naar doen. En wat betreft de dames natuurlijk ben ik heel erg benieuwd hoe het Nederlands team het eraf gaat brengen. Het afgelopen EK werd het een alternatief team, zou je kunnen zeggen. Want een aantal turners deden niet mee. Omdat vertel eens Maurice, want dat kwam in de media. Omdat het paard niet goed was of zo. En dan waren ze bang dat ze niet goed in Parijs zouden komen. Dicht die anekdote, ligt dat nog eens toe? Ja, nou, we hebben dus te maken met verschillende toestelfabrikanten. Speed is er daar bijvoorbeeld een van. Seno is er daar een van. En op de Olympische Spelen gaan we vooral Gymnova-materiaal zien. Dat zijn de toestellen die vaak een rode en een lichte kleur combineren. Gymnova heet dat. Oké. Nou, en die hebben natuurlijk allemaal zo'n beetje, binnen de normen, wel hun eigen karakteristieken. Ja. En als je dat continu gaat mixen, ja, dan komt dat niet lekker uit in de uitvoering natuurlijk. Ja, want je moet je daar weer op aanpassen. Dus een aantal hebben gezegd van, nou, ik sla het EK over. Ook in mijn voorbereiding komt dat wat beter uit om niet twee keer te pieken, maar in één lange voorbereiding naar de Olympische Spelen toe te werken. En dat betekent dus dat er een alternatief team stond, wat eigenlijk nog gewoon zevende werd. Ja. Maar ja.
Als dat alternatieve team straks er wat anders wat samenstelling uitziet. Hè, want ja, Sanne Wevers was er bijvoorbeeld niet. Aitora Tosdottir zat daar niet in. Stel dat die weer wel in dat Olympische team komen. Ja, wat kunnen we dan verwachten van de dames? Dat is natuurlijk heel interessant om te weten. Waar zijn we podiumkandidaat, Maurice? Of is dat toch ijdele hoop? Idealiter zou dat kunnen. Hè. Ze hebben dat ook op het EK wel eens gepresteerd natuurlijk. Maar dat hangt ook wel heel erg af van de tijd nu naar de Olympische Spelen. Hè, of er nog wel of geen blessures optreden. Of mensen nog de puntjes op de i kunnen zetten. En dat gaat bijvoorbeeld vaak van over dingen als... kan ik bijvoorbeeld nog een half of een hele schroef toevoegen ergens. Maar ik denk zeker dat ze in de top 5 wel mee kunnen doen. Dus dat is dan wel spannend. Hè? Halen we brons of niet? Toch? Zo moeten we het dan spannend maken, want dan hebben we toch weer een plakkie. En Laurent de Munck is dus echt wel een kandidaat misschien om wel een zilver of een goud medaille te winnen. En dan specifiek op de toestelfinale Voltige, zeg je. Voltige, ja. We hopen natuurlijk dat hij in toestelfinale Voltige komt. En als alles goed gaat, dan heeft hij in ieder geval heeft een goede D-score waarmee hij dat kan. En dan hangt het dus af van hoe goed is de uitvoering. Maar zijn D-score is goed, dus hij heeft alle potentie om dat te Dit is natuurlijk hoe je vooraf al een beetje de wedstrijd kan gaan inschatten. Hè? Wie kan überhaupt welke D-score halen? Je hebt niet een nieuw boompje opzetten. Hè? Ik was toch nog even over die materialen, zei je. Ik neem aan dat in die hal achter jou en tijdens het kwalificatietoernooi dan alle materialen staan die gebruikt worden in Parijs van die fabrikant. In onze hal niet, maar de kwalificatiereeks voor de mannen, die wordt dit jaar, hè, die vier wedstrijden, die worden gehouden in Heerenveen. En daar worden wel al die toestellen bij elkaar verzameld, zoveel mogelijk. Volgens mij alles. Vergelijkbaar dus met de toestellen die op de Olympische Spelen komen. Kunnen we ook nog wel eens een podcastserie over maken. Hoe worden de toestelcontracten gegund bij de Olympics? Want dat is een goede deal als je die hebt. Dat denk dan ik moeten ook. Al die hallen nieuw en materiaal die, en hebben. En die Fransen die zullen al lang en breed weten wat er staat, denk ik. Ja. Goed zo. Ja. Leuk, Maurice. Dankjewel. Blijf even hangen luisteren, want ik heb nieuws over de Olympische Spelen. Ga ik zo vertellen. Maar ik ga eerst even uitleggen. Maurice, ben jij als ex-basketballer wel nog een beetje duursport actief? Een beetje wielrennen of een beetje mountainbiken, hardlopen? Doe je daaraan? Ja, een beetje wel. Ja. Ik heb een racefiets waar ik nog wel eens op zit en een mountainbike. Ja, mooi. En heb je dan ook de fameuze Strava-app waar je dat soort ritjes of loopjes op logt? Nee. Dat hoeft dan voor mij eigenlijk weer niet. Ik heb wel zo'n mooie Garmin waar ik het allemaal in kan bijhouden en zo, maar... ik moet eerlijk zeggen, ik ben ook nog wel veel bezig in die combinatie tussen aan de ene kant Innersportlab, mijn activiteit, en aan de andere kant de hogeschool. Het was voor mij een voorzetje om jou uit te nodigen als gast bij onze exclusieve Slimmer Presteren Strava Club. Maar als je niet op Strava zit, kun je niet bij. Als je nu luistert, wat is dat? Iedereen die het nog niet is, wordt vooral vriend van de show via platform vriendvandeshow.nl/slimmerpodcast. Dan steun je deze podcast met een kopje koffie per maand of liever nog een kop koffie per jaar. En dan is een van de voordelen dat je bij die Strava Club mag. Ja, of als je dus gast bent geweest, Maurice. Maar als je het niet gebruikt, dan werkt het niet. Nee, ik hoor collega's wel vaker over, hoor. Heel goed. Die doen dat wel op de sporthoogschool. Die zijn wat meer van het wielrennen, inderdaad. Vrienden van de show, maar dus ook jij vanaf nu, Maurice. Die krijgen ook... vrienden krijgen niet. Die mogen hem kopen met 25% korting. Maar jij krijgt zo'n fijn, slimmer versteren sportshirt, wat hier op de bank staat. Dus die sturen we zo sowieso naar je op als bedankje. En mensen die ook zo'n shirt willen, kunnen dat kopen in onze webshop. Die mag je aandoen in Parijs. Ja. Want daar ben je wel bij. Ga je naar Parijs? Nee. Ik ga niet naar Parijs. Nee, ik neem even afstand. Ons werk zit voor Parijs. En dan ga ik lekker achterover op de bank zitten. Zodat ik meerdere sporten natuurlijk optimaal kan volgen. Een mooie voorzetje had ik me niet kunnen wensen. Want zet dan eens even dinsdag 6 augustus in je agenda, Maurice. Want, en dat zeg ik nu ook tegen alle luisteraars. Er komt namelijk iets moois. Tijdens de Olympische Spelen in Arnhem komt de Team NL Sport Experience. Dat is tijdens de Olympische Spelen... is het stadion. Het is een heel groot stadion. Namelijk ook... De Gelderdoom? Dat is een custom-made stadion in het centrum van Arnhem. Daar wordt namelijk ook King of the Court, waar wij het wel eens over gehad hebben, de week daarvoor gehouden. En er wordt daarna nog het EK Beachvolleybal ook ingehouden. Okay. Ja. Maar tijdens de Olympische Spelen wordt daar dus al die weken... is daar iedere avond programma. Dat is gratis toegankelijk. Daar kun je sport kijken, daar kun je over sport leren, daar kun je sport doen. En
op dinsdag 6 augustus is daar de Olympische Slimmer Presteren Pubquiz. Nou, wat leuk. Dus Maries, als je het leuk vindt, kom naar Arnhem. En alle luisteraars, als je niet op vakantie bent op dat moment, zorg dat je naar de regio Arnhem komt. Ja. Kom lekker bij ons in het stadion zitten. Want ja, ergens vinden wij het ook wel spannend. Of een beetje volk op de been krijgen. Precies. En dan gaan we quizzen. Dan gaan we eens vragen van de Kovac. Is dat een... Ja, welk element zie je hier? Een Kovac, een Cosina of een... ja, precies. Nou, die punten kun jij in je zak steken, Maries. Kun je daarvoor inschrijven met een team of hoe werkt dat? Nee, je moet er gewoon naartoe. Het is, toegang is gratis. Je moet er gewoon zijn. Dinsdag 6 augustus in Arnhem. En meer info via onze socials. Neem je collega's team mee. En je kan elkaar steunen natuurlijk voor die hoofdprijs. Voor de prijzen, ja. Ik zal eens uitleggen. Als mensen nu denken, wat? Hier wil ik meer over weten. Nou, wat je als eerste moet doen is dat je even naar je social media kanalen gaat. Instagram zijn we de @slimmerpodcast. Of op LinkedIn zijn we de Slimmer Presteren Podcast. Volg ons daar, want zodra we meer info en details over deze avond hebben, volg dat natuurlijk ook op die kanalen. Je kan daar ook iedere vrijdag zien waar de aflevering van die week over gaat. En je kan ons daar berichtjes sturen. Maar je kan ook naar onze website www.slimmerpodcast.nl. Daar vind je van iedere aflevering een eigen pagina. Daar kan je ook commentaar onderschrijven. Dan kan iedereen het in de toekomst zien. En handig voor jou ook, Maries. Die link van die pagina die kun je dan kopiëren en rond WhatsAppen, rondsturen naar alle collega's in het Inner Sportlab en iedereen betrokken bij het turnen. En als je nou vragen, reacties, suggesties, rectificaties, weet ik het allemaal hebt, dan kun je ons het beste mailen via mailadres post@slimmerpodcast.nl. En zoals ik dan altijd zeg, want ik zie weer een grote inbox staan. Nou, soms zijn we aardig bij. Maar goed, we lezen alles meteen. En we hebben af en toe even wat tijd en aanloop nodig om alles weer te beantwoorden. Maar het komt allemaal binnen. Dus zo kun je ons bereiken. Zo ga je leren over 6 augustus. En tot zover. Dan wil ik jou heel erg bedanken, Maries. Voor jouw tijd, kennis en kunde. Ja, het was leuk om zo even met elkaar over turnen te hebben in aanloop naar een sport. Ja. Waar je, wat jou betreft, natuurlijk helaas niet zo vaak over hoort. Maar rondom de Olympische Spelen zeker wel. Dus we hebben er een steentje aan bijgedragen. Dankjewel. Ja, Jurgen, tot volgende week. Tot volgende week. Gaan we het hebben over hyperhydratatie. Ja. Op weg naar onze Ironman in Horen. Goed drinken, hè? Ja. Ja, zeker. Tot volgende week. Oké, hoi. Ja, wat goed dat je nog luistert voordat je flikvlakkend, arabierend en saltoend de tuin inrent. Want aan het eind van iedere aflevering hebben we nog een tip voor je uit ons rijke archief van meer dan 180 afleveringen Slimmer Presteren podcast. Jurgen, dit was er weer een in de serie Op weg naar Parijs. Mm-hmm. Ja, inkoppertje denk ik. Welke aflevering wil je onder aandacht brengen? Ik zou zeggen al die andere die we gedaan hebben inmiddels met embedded scientists. Of in ieder geval mensen die met wetenschap innovatie bezig zijn met onze Olympiërs. Ja. Aflevering 170 kan ik me herinneren over het Nederlandse roeien. Met Matthias Verstralen. Precies. Aflevering 176 over het baanwielrennen met Gert Galis. Hartstikke interessant. En aflevering 180 over het zwemmen. Met in ook een InnoSportlab, de tongelreep. En daar komt er ook nog eentje aan over het judo. Dus als je dit later terugluistert, kun je die ook nog vinden. Superleuk. En nogmaals, we hopen je te zien 6 augustus in Arnhem.